verschillende artiesten die komen optreden. Misschien wel compleet buiten je straatje of wat je ooit gehoord hebt. Dus als het muziek is waar je van denkt, wat is dit? Geef die artiest dan wel respect. Iedereen doet zijn ding. En natuurlijk zou het heel fijn zijn als jullie heel hard klappen voor de artiest. Want niets ziet er stommer uit als iedereen klapt en jij zit zo. Dus zullen we even proberen of jullie kunnen klappen? Laat even jullie beste applaus horen. Is dat het beste applaus? Nee, echt het beste applaus. Kijk, deze mevrouw kijkt er al moeilijk bij. Ze doet echt haar best. Helemaal goed, te gek. Houd dat vol. Dus over 2 minuten gaan we beginnen en van harte welkom allemaal. Het wordt een hartstikke mooi programma. En zometeen stel ik mezelf nog voor en vertel ik nog een keer wat we gaan doen, maar het is dan voor de stream. Jongens van de regie, hallo. Zometeen beginnen we dus met een filmpje. Ja, we beginnen als een... Yes, door mij? Ja, we beginnen als mijn filmpje, dus het moet voor de Seel Watersham wezen. Hè? Dan hoor je hem rekken maar mij locht. Ja. Ja, dan maakt het locht dus zacht, hè? Toem, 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 toem. Men hoort een brom. One man has the strength of 100 men. His sweat is a pilsner beer. When you cut him out, fly a swarm of bees. President Vladimir. He hates gay like he's secretly gay. He don't give shits of Ukraine. He throw you in jail if girls sing in mass, and he definitely is not gay. Putin take off shirt to show out the back chest. Lay women like he lay oil pie. He takes shit and then pull up his pants because Putin have no care for why. Ride a horse, balance pen, look bored, eat a bird, jump in ocean and then make baby cry. Touch fire, go to doctor, doctor say don't touch fire, but you Putin, so now doctor go to jail. Sit back, clock on human rights, take Crimea and no say thank. You had Olympics and had finished to tell, surprise. You've been rather pranked. Putin bench press man who is doing curls and will slowly no fucks can give. Fall asleep during UN debate because for 200 years Putin live. Speak to dog with his mind. Go to sleep on his foe. President Vladimir. Ja, mensen, goedenavond, welkom. En liedje mee beginnen van onze speciale gasten, president Vladimir Poetin en Melania Trump. Applaus. Bedankt, want zoals wij weten, overal zit Poetin achter. Meneer de president, ja zovut Jakov, ja zovut Trezzo. Welkom bij Open Up Live, de meesten thuis, de mensen in de zaal. Het is Juwet, ik denk, 3 of 4 talig. Het is vandaag 3 of 4 talig. We hebben het hier in het Fries.
in het Hollands, in het Engels misschien. En mocht je nou zo Nederlands zijn dat je denkt, ik versta helemaal geen Fries. Als het in het Fries is, kijk dan een Fries iemand aan en vraag even om een vertaling. En als je een Fries binnen en je kijkt in Hollands, shut dan even wat Hollands uit shut en vreeg je dan even dat ze dat vertalen willen. We gaan een joen met al je optredens, experts, giet al je over president Trump, die het ongeveer nou precies een hier president is van de Verenigde Staten. Daar zitten we het over. Maar ja, zo'n joen kun je natuurlijk net beter beginnen als mij het Amerikaanse volkslied. Dus je mag kiezen, u mag kiezen, staan of op de knie, want dat kan allebei tegenwoordig. Dus gaat uw gang, kiest u maar, staan op de knie. Ja, hupsakee. Ja, allemaal, ja. Dus even kijken. Ja, ik zie mensen die staan. Ja, dan gaan mensen op de knie. Helemaal goed. Fantastisch, want hier is voor u, uit onze eigen stad, de man met de luidste en mooiste stem, het Amerikaanse volkslied door Sander Boonstra. Applaus. Sander, are you ready? Ladies and gentlemen, the national anthem of the United States of America. Applaus! En u mag weer gaan zitten. Please, take a seat. Sander Boonstra, welkom. Jullie deden het fantastisch. De avond heet Who's Afraid of Donald Trump? De Jonne Giet, Who's Afraid of Donald Trump? Wij zijn met suksewat de straat opgegaan en hebben mensen gevraagd of ze bang waren voor Donald Trump. Are you afraid of Donald Trump? Yeah. I don't like him, but I'm not afraid of him. Why not? Because he's out of his dang mind. Hij is gek. It's not my biggest interest. You don't think about him a lot. No, never actually. Een beetje gekke man, denk ik. Een beetje wel, ja. Weet je wel. Nou, omdat als ik al die dingen over kernwapens en zo lees, dan denk ik wel van ja, als het een keer misgaat, dan kan het wel allemaal stuk gaan hier, zeg. Are you afraid of Donald Trump? No. No, he can do what he wants. Yeah. So that's no problem. This some kind of research, eh? Are you afraid of Donald Trump, mister? No, not at all. No? He's got a lot of rockets. And he's got a button, where you can push on. No, but I don't worry about him bombing the Netherlands. Do you? No. His thoughts and ideas are just very weird. Like extinct animals, but you still can kill them off. Like, why would you do that? That's not logical. Maar als ik het zou zijn, kan ik er ook niks aan doen. Ik kan wel heel benauwd zijn voor wat er in de wereld gebeurt, maar ik heb er geen impact op wat er gebeurt. Start a war. Yeah, something like that. Start a war? Yeah. Well, that sounds very scary. Yeah. I wouldn't be surprised if we actually did that. Like, disappointed, but not surprised. Are you afraid of Donald Trump? No. Not at all? No. He's got rockets. I don't care. Juist. Nou,
Nou, sommige mensen waren wel bang voor Donald Trump, andere mensen niet. Dat is trouwens heel erg, ik heb mezelf niet voorgesteld. Mijn naam is Jacco de Boer, welkom. Mijn collega en co-presentatrice Marianne Kleinstra staat daar. Ze heeft een microfoon in hand, want we zijn even benieuwd. Hier in de zaal, Marianne, gaan ze mensen vragen of zij bang zijn voor Donald Trump. Ja jongens, wie is er bang voor Donald Trump? Ben jij bang voor Donald Trump? Ik zou het eigenlijk niet weten, aangezien het is een hele onvoorspelbare man. Je leest heel veel rare dingen op Twitter over hem en ook op internet. Dus ja, het is best wel angstaanjagend. Het is best wel angstaanjagend. Ja, ik had daar een mevrouw die stak gelijk aan antwoord. Die is echt bang. Die is echt bang. Is deze mevrouw echt bang? Die begint heel erg hard te lachen. Nou, ik denk dat hij mentaal onstabiel is. En dat lijkt me gevaarlijk voor een president. Nou ja, mentaal onstabiel. Waren er nog meer mensen bang voor Donald Trump? Of juist helemaal niet? Ja, wie is er helemaal niet bang voor Donald Trump? Handjes. Ja, kijk, Joop Obama. Heel interessant, zo heet hij. Kan je erbij komen, Marianne? Jazeker, kan ik dat? Nou, ik ben er ook gewoon totaal niet mee bezig eigenlijk. Dus ja, dan kan je moeilijk bang zijn, hè? Nou, that's clear. Hartstikke mooi. Dat is misschien wel de juiste attitude. We hebben experts en ik ga eentje van hen op het podium vragen. Graag een applausje voor Maarten Swiers. Kijk Maarten, deze is voor jou. Jij werkt op de Rijksuniversiteit Groningen. Kan je in één zin zeggen wat je daar doet en wat jouw specialiteit is? Ik geef Amerikaanse geschiedenis en mijn specialiteit is het eigenlijk het zuiden van de Verenigde Staten. Dus waar het heel erg heet is. Mississippi, Alabama, die staten. En wie is daar wel eens geweest in het zuiden van de Verenigde Staten? Kijk, daar gaan de handjes niet zoveel. Niet zoveel maar... nog. Meestal komen ze in Florida terecht en daar zijn de stranden. Juist, strand in Florida. Maarten, voor we met jou gaan praten, als je even een beetje komt, dan staan we uit beeld. Ja. Ik heb even een kort filmpje over iets uit de actualiteit, wat mensen misschien ook wel hebben gezien. Premier Rutte kijkt uit naar de komst van de nieuwe Amerikaanse ambassadeur Piet Hoekstra. Tijdens een interview met correspondent Wouter Zwart deed Hoekstra een opmerkelijke uitspraak. Hij spreekt zichzelf nogal tegen. Speaking of threat, at one point you mentioned in a debate that there are no-go zones in the Netherlands and that cars and politicians are being set on fire in the Netherlands. I didn't say that. That is actually an incorrect statement. Yeah, we would call it fake news. Is that I fake never news? said that. Because it's what but you I usually said. No, it's not what I said. The Islamic movement has now gotten to a point where they have put Europe into chaos. Chaos in the Netherlands. There are cars being burned. There are politicians that are being burned. And yes, there are no-go zones in the Netherlands. You call it fake news, obviously. I didn't call that fake news. I didn't use the word this today. No? No. I don't think I did. Okay. Juist, ja Maarten, kom, we gaan hier weer even staan. Ja. Dit was, kan je even heel kort zeggen, wie was deze man en waarom was dit zo gek wat hier gebeurde? Dit is Piet Hoekstra, dat is de nieuwe ambassadeur van de Verenigde Staten in Nederland. En die wordt hier geïnterviewd door Wouter Zwart. En dit was de aanleiding van een paneldiscussie eigenlijk in 2015... waarin hij dus heeft gezegd van dat er in Nederland politici in de fik werden gestoken... en dat er dus bepaalde no-go-zones ook in het land zijn waar de moslims regeren en waar het heel gevaarlijk is. Ja, hoe komt hij aan die info? Ja, dat is, hoe kom je aan die info? Ik denk dat hij het ook al fake news heeft geleerd. En Piet Hoekstra, die zit er ook in een beetje rare, extreemrechtse hoek. Hij zit er van die anti-islam netwerken, waar Geert Wilders ook actief is. Dus dat zal waarschijnlijk de grootste bron zijn van zijn nieuws ook. Wat zegt dat over Trump, dat hij iemand die extreem rechts is als ambassadeur naar Nederland stuurt? Ja, wat een ambassadeur eigenlijk doet in Nederland is Amerika vertegenwoordigt. Dus hij vertegenwoordigt hier de president, Donald Trump. En het zegt natuurlijk heel erg veel dat iemand als Piet Hoekstra de ambassadeur kan worden van ons landje. We hebben al 400 jaar lang een hele goede verhouding eigenlijk met de Verenigde Staten. En dit is toch ook iemand die staat voor datgene waar Trump voor aan het vechten is. En dan gaat het om... maar zou je dan zeggen dat Trump extreem rechts is, volgens jou? Nou goed, ik vind Trump heel moeilijk ideologisch te definiëren. Ik denk niet dat hij een bepaalde ideologie aanhangt, maar het zijn toch vooral wel heel erg conservatieve mensen die... Is Trump een racist?
Ja, ik denk wel dat hij een racistische inslag heeft, hoewel hij dat zelf niet goed doorheeft. Hij zegt, he's the least racist person you will ever Ja, meet. oké, want het is natuurlijk niet fijn om als racist getypeerd te worden, maar de wijze waarop hij praat over landen in Afrika, dat het allemaal shithole countries zijn, en mensen op Haiti hebben allemaal AIDS, en nou, dat gaat zomaar door. Dus dat zijn toch tamelijk racistische uitspraken, want mensen uit Noorwegen en westerse landen, dat zijn de gebieden waarvan hij zegt van, nou, die mogen wel naar Amerika komen, maar die figuren uit die shithole countries, die moeten we hier niet hebben. Ja, even heel kort, de zaal heel makkelijk, hand omhoog of niet. Wie vindt dat Trump extreem rechts is? Kijk, dat is toch het beste score. Wie vindt dat hij racist is? Nou, interessant. Niet iedereen steekt de hand daarmee op. Er is ook een boek uitgekomen, Fire and Fury. Daar heeft u vast misschien allemaal wel van gehoord. Heb je hem al gelezen? Niet helemaal. Ik heb de samenvatting gelezen, laat ik het zo zeggen. Ah, dat gebeurt vaker op de universiteit. Ja, zeker. Ja, gewoon lekker downloaden. Maar fijn dat je er eerlijk voor uitkomt. Hij is net uit hè, en ik heb het heel druk. Ja, ik ben benieuwd of jouw studenten dat ook zo eerlijk zeggen. Maar in dat boek staat zoveel eigenlijk aan feiten over Trump en wat hij gezegd heeft, dat ik me afvraag, misschien wel met meer mensen, wanneer gaat die vent weg? Wat moet hij nog doen voordat hij weg is? Hoe lang kan dit nog doorgaan? Kan het nog erger, slechter, raarder? Nou, het kan altijd erger. En Donald Trump heeft bewezen dat hij zichzelf de hele tijd kan overtreffen met rare dingen. Dat boek is heel interessant, omdat Wolf direct, de auteur van het boek, direct toegang had tot het Witte Huis en daar heel veel mensen ook heeft geïnterviewd. En wat blijkt is dat Trump echt in een soort van isolement leeft. Het liefst gaat hij geloof ik om 6:30 s'avonds naar bed met een Big Mac en dan gaat hij televisie kijken en bellen met zijn vriendjes en op Twitter. En dat de meeste... Herkenbaar voor iedereen. Dat doe jij ook? Soms. Oh, oké, goed. Maar dus de mensen die om me heen werken, die zitten wel uit te schelden voor moron en de grootste idioot en weet ik allemaal wat. Dus dat vond ik wel interessant om te zien dat een president die toch eigenlijk in het midden van de macht moet staan, kennelijk toch op het beleid misschien iets minder invloed heeft. Ja, en brengt hij ook met zijn boodschap, zijn messaging en de mensen die extreem rechts zijn, volgens jou, die hij om zich heen verzamelt, ook dat extreme gedachtegoed naar groepen of mensen in Europa, denk je? Dat het overslaat van Amerika naar hier? Volgens mij valt er wel mee hier in Europa. Er was een moment vlak na zijn verkiezing dat Marine Le Pen zei van nou, nu is het grote transnationale, dus het komt nu ook naar Europa. En het is het grote moment voor het Europese ras, of hoe ze dat ook maar noemt. Dit is de grote overwinning. Maar in Europa, als we kijken naar de afgelopen verkiezingen, in Frankrijk is Macron verkozen, dat toch een tamelijk middenfiguur is. Merkel in Duitsland. Wilders heeft het hier niet zo goed gedaan als men had verwacht. Dus ik denk dat de tegenreactie nu juist is vanuit Europa van dat wij misschien wat meer weer op de voorgrond moeten treden als het gaat om internationale orde en dat soort zaken. En are you afraid of Donald Trump? Persoonlijk ik? Nee, maar ik ben wel toch bang voor datgene waar hij voor staat. En vooral wat het doet met de reputaties van Amerika, wat toch na de Tweede Wereldoorlog de leider is geweest in de westerse wereld, in de wereld aan zich. En dat het nu toch verworden is tot een heel ongeloofwaardige leider als het gaat om mondiale politiek. En als je moet kiezen, seniel of psychopaat, welke van de twee is het dan? Wat zei die is? Seniel of psychopaat? Nu moet ik hem gaan duiden over het is geen psychopaat. Alzheimer misschien, want daar hebben heel veel mensen het over. Ja, goed. Hij is 71 inmiddels, dus de jaren beginnen te tellen. Hij is gewoon een beetje dommig. Hij is goed in zaken doen, maar hij heeft geen verstand van wereldpolitiek of hoe de politiek in Amerika in elkaar steekt. Ja. En hij is nog heel erg bezig met zijn eigen ego. Hè? Dus dat is het belangrijkste eigenlijk, van dat mensen hem lief vinden en leuk. En ook heel erg mooi. Daarom ook die zonnebank. Juist, natuurlijk. Ja, want een prachtige man. Zijn er mensen hier die een vraag hebben voor Maarten? Het kan nu. Er staat nu iemand van de universiteit, zeer geleerd, weet alles van. Daar is Marianne. Steek je vinger gewoon op en dan mag je een vraag stellen. Of zeggen, ik ben het helemaal niet met je eens wat je net gezegd hebt. Iemand? Eenmaal. Andermaal. Kijk eens hier. Ja, wacht even. Er komt iemand naar je toe met een microfoon. Ik ben blij, want volgens mij was jij ook degene op Facebook die zei, wordt er wel gediscussieerd. Te gek dat je het woord neemt. Ja, die no-go areas... volgens mij zitten die allemaal in Malmö. In Malmö? Ja, dus vandaar dat hij daarbij komt. Ja, oké, dat kan heel goed. Maar dan nog, dat is natuurlijk een soort van paniekzaaierij waaronder geen... Daar was de
verwarring. Ja, goed, oké. Maar Dus dan moet je dat, even... ik dacht dat jij dat zou weten. Ja, maar dan is het toch belangrijk dat hij ook zijn nieuws goed voor elkaar heeft, hè? Ja. Nou, laten we wel zeggen, het was wel meneer Hoekstra die naar Nederland toe ging. Hè? Ja. Dus Oké, niet naar dat snap ik. Zweden. Mhm. Dus Ja, hij maar, had het op internet. Ja. Toch even. Maar mag ik vragen, ben jij bang voor Donald Trump? Nee, totaal niet. Nee. Nee. En we hebben het gehad over, is hij extreem rechts? Vind jij hem extreem rechts? Nee, dat ook niet. Nee. Kan je dat uitleggen? Want een heleboel mensen staken wel de hand op. Ja, ik denk dat wij heel goed af zijn met Trump als je het vergelijkt met Hillary. Als ik kijk wat zij heeft gedaan tussen 2009 en 2013 als minister van Buitenlandse Zaken onder Obama. Wat zij daar heeft gedaan met het steunen van bepaalde regimes en vervolgens die te weinig macht geven. Zodat... Oké, maar er zijn mensen die... Een beetje lachen of zo. Nee, maar nee, heel goed. Nee, maar geef eens één voorbeeld. Er is een machtsvacuüm ontstaan waardoor IS is uit ontstaan. Dus ik denk dat wij veel beter af zijn met Trump. En volgens mij het uitstappen uit het Parijsakkoord, de enorme economische groei, de werkloosheid die is gezakt. Dat vind ik allemaal hartstikke goede zaken. Volgens mij zitten Noord- en Zuid-Korea ook alweer om tafel met elkaar te praten. Dus ik zeg niet dat hij daar direct aan heeft bijgedragen, maar hij heeft de boel niet erg Bedankt voor je uitleg. En iedereen elke mening is wat mij betreft oké. Eens. Maar het voelt ook een beetje zo'n komen in een hostile omgeving. Maar ik vind dat je dan wel gewoon ballen moet hebben. En gewoon moet aanschuiven. Respect dat je er bent. Want Ierperup is volgens mij ook dat je het verhaal van twee kanten hoort. Absoluut, daarom. Hartelijk bedankt voor je bijdrage. Maar Ben nou zat daar, die weet ervan hoe ze heet. Die wou graag nog even reageren. Dat mag nog. Ja. Kom maar even heel asociaal tussendoor. Ja, nou, ik wou eigenlijk, toen je zei van, nou, vergeleken met Hillary, maar ja, eigenlijk, ja, dat was toevallig natuurlijk waar het tussen ging. Maar los van Hillary, wat vind je van Trump? En dan denk ik, we hadden het wel beter kunnen treffen. Toch? Ja, welke kandidaat dan? Hij zit nou goed. Volgens deze meneer was Trump de minste van de twee kwaden. Ja, Oprah misschien in de toekomst. Bedankt alvast voor jullie bijdrage. We komen straks bij je terug. Maarten, nog even heel kort. Een vraag. Hoeveel schade gaat dit berokkenen in de komende jaren nog? Hoe lang gaat het duren voor alle schade die nu berokkend wordt in relaties weer goed komt? Tussen Nederland en Nou ja. Amerika. Nou goed, die relatie is op zich prima. En ik gaf laatst een workshop bij Buitenlandse Zaken. En daar, het gaat gewoon door ook. En dat beleid, en je hebt het over de banengroei. Dat is natuurlijk ook iets wat niet door Trump in één keer zo veroorzaakt wordt. Dat is een ontwikkeling die soms 10 jaar duurt voordat die banen weer een beetje beginnen te groeien. En daar kun je misschien Obama ook voor bedanken. Dus die relatie is niet kapot of zo. Het is meer van dat het gaat om die reputatie van de Verenigde Staten. Die ontzettend veel schade wordt berokkend door de dingen die Trump zegt. Die hij gewoon impulsief roept. En dan zijn die shithole countries weer een heel goed voorbeeld. Want Afrika is gewoon een heel belangrijk continent ook voor de Verenigde Staten als het gaat om economische belangen en grondstoffen die daar vandaan komen, maar ook om terrorismebestrijding. En dan met één zo'n uitspraak kan hij, 40, 50 jaar buitenlands beleid kan hij gewoon om zeep helpen. Jij blijft het volgen vanaf de universiteit. Ja. Applaus even voor Maarten Zwiers. Bedankt. Geef mij. Ja? Neem plaats, Maarten. Oké. In de voorbereiding van dit, of tarriering van dit programma, tochten we van welke artiest nodigen we uit. En we gaan hier de Friese artiest, met de, artiestennaam Joop Obama. Applaus voor Joop Obama. En wij tochten vanzelfs dat als je Joop Obama hiet, kun je net ontbreken bij de Jonnegoed Trump. Joop, hoe komt je onder de naam Obama? Lang verhaal, denk ik. Sinds groep 6 neemt iedereen nou eigenlijk al Joop. Misschien wel eerder, dat ik ons zo groeit. En je kinderen hem luid zien, maar zij is nog één keer, hè? Ja. En Obama, ik ben het meest van jou wel eens van de zender Obama, hè? Maar dat is dus iets op radio en dat is hartstikke grappig, dat is in al fun. En toen moesten wij naar de Kippetjespartij, dat is een keerspartij. En dan moesten we een naam hebben en dat moest dan op het shirt. En ik wie dan Joop Obama. En dat shirt in corona, dat keet. En toen zei die man van, dat is een mooie artiestennaam. Clear. Nou, helemaal mooi. We hadden hier wat speciaals vregen. Want in de jaren 70 of 60 zelfs is er een festgemaakt door Boudewijn de Groot, meneer de president.
Joop Obama maakt het de Friese versie van de 21ste eeuw. Applaus voor Joop Obama. Sliep maar 17 mooie witte hoes. En denk maar net te volle van al die Mexicanen. Want die willen de grens toch net door. Denk maar net aan al. En dan ben ik het tekst al. Je het nog meer. Zo dat bedoel ik, hè? Ik ken dat net, hè? Het zoiets. Maar dat maakt het niks. We gaan gewoon verder. Applaus voor jou. Nee, we gaan nou verder. Van nou die ooie ronde door stenen worden meer uit als er weer in. Want het joh denken dat die ook geen gas menen. Maar het verroert in een gore zwarte put. Denk maar net aan al die jonge frontsoldaten. Hier some sterren in een vierde tropen nacht. Leert al die adviseurs nog maar praten. Ah, goeie president, sliep zacht. Maar van de oerwinning en de zegen. Dream maar van jouw mooie vredesideaal. Van alles wat je door had nog nooit in je wat begrepen. Troog je raken held zien waar. Denk maar net aan al die meisjes die het strangje. Hoeveel vrouwen en bij binnen vermoord. Dream maar dat je voor iedereen zwaarje. En leeuw van al die tjensten omgeven wordt. Bij jouw netten, mijn bloedige gevesten, hadden 4 van je op jouw bevel de wacht. Voor de glorie en een van het vrije westen, na goeie president, sliep zacht. Maar mooi in de Verenigde Staten. En kom er net in het mooie Friesland. Want wij gaan hier Rutte. En die mooi heb je graag praten. Maar wij Friesen, wij gaan gewoon eens gaan. Joop Obama. Ik neem mijn hoes. Wow. Marianne, take it away. Ja, ik sta inmiddels naast Willem van Sikkom en Suksewat. Wat was dat precies? Ik ben officieel projectleider van Sikkom en Suksewat, maar ik stuur het team aan en ik schrijf heel veel. Oké, en daar heeft voor u een mooie column. Ik jou die de microfoon. Top, dankjewel. Ik denk dat ik trouwens misschien wel het antwoord kan geven op waar meneer de ambassadeur zijn informatie vandaan had. Je hebt een filmpje van mij, Jacco. Zeker. Kijk eens aan. Nou, dit filmpje is in Amerika in september 2015 viraal gegaan. Bijna 1 miljoen kijkers waren erop. Met de mededeling van de ambassadeur, of niet van de ambassadeur, maar van Cassie Garden, een kandidaat congreslid,
dat het ging om moslims in Duitsland die de sharia eisten en daarom gingen rellen in Duitse steden bij de biergartens. Ik zat op diezelfde dag op de Grote Markt in Groningen. Dus 's avonds was de wedstrijd FC Groningen tegen Olympique Marseille. Het was druk in de stad, spannend ook, er ging een sfeer. Iedereen weet, de supporters van Olympique Marseille zijn een van de beruchtste hooligans in Europa. En wat gebeurde er rond 2 uur 's middags? We zaten rustig een biertje te drinken. Dat filmpje is van een vriend van mij. Ik zat ernaast en in één keer was er een bestorming van de Olympique Marseille supporters. Die zien er, dat zijn vaak Algerijnen, dus het zien er inderdaad misschien wel uit als moslims. Dat filmpje is geplaatst op Facebook. Veel bekeken in Nederland. En een week later werd het in één keer opgepikt in Amerika. En ging je daar dus heel erg viraal als moslims die de sharia eisten in Duitsland. Dat werd geretweet, dat werd het leven ingeroepen door Cassie Carden. Dat is een goede vriend van Piet Hoekstra. Komt uit dezelfde flank van de Republikeinse partij, de Tea Party. En is honderden, duizenden keren geretweet in Amerika met het idee dat zijn moslims die de sharia eisen in Duitsland. Maar niets was minder waar. Het waren gewoon rellende voetbalsupporters. Nou, dat is een klein voorbeeldje van fake news, hoe iets rolt en wordt opgepikt en wordt geturnd naar iets wat ze willen hebben. Dat was mijn bijdrage. Ja, en je hebt deze ook nog meegenomen, Willem. Wat zien we hier? Ja, dat krijg je dus. Hè. Dat ging rond ook in Nederland op een gegeven moment dat het rellende moslims waren. En dan gaan mensen, ja, dus je ziet het aan het taalgebruik al wel dat het niet heel veel niveau heeft. Maar nou ja, dat krijg je dus. We halen ze hier allemaal maar naartoe. Ze hebben geen normen en waarden. Ze komen hier maar rellen. Ze moeten... Nou, ze zouden, als ze het bij voetbalsupporters doen, hadden ze het stadionverbod gekregen. Maar ja, het waren voetbalsupporters. Hey, en Willem, je bent eindverantwoordelijk voor 2 nieuwsmedia, 2 websites, Suksewat en Sikkom. Eén Sikkom actief in Groningen en de andere in Leeuwarden. Jullie krijgen ook nieuwstips. Hoe onderscheid je daar fake nieuws en echt nieuws? Ja, door gewoon journalistiek werk te doen. Checken, controleren, horen en wederhoor toepassen en je feiten nagaan. En merk je ook dat jullie wel eens worden bestookt met fake nieuws? Ja, zeker wel. Maar je ziet het bij alle... We hadden toevallig laatst nog een onderwerpje bij Radio TV Noord. Dat ging over een item, of dat het heel makkelijk was om vuurwerk te krijgen, illegaal vuurwerk te krijgen in Groningen. Dat hele item was gewoon verzonnen door TV Noord. Het was in scène gezet, een toneelstukje. Er klopte helemaal niks van, maar het werd wel gebracht van, kijk, zo makkelijk is het. Dus ja, het gebeurt aan alle kanten, maar tegelijkertijd is het ook niet zo dat alles nep is natuurlijk. Hey, je moet wel eerlijk blijven. Dus het gros van de nieuwsvoorziening die we hier in Nederland voor onze neuzen krijgen, is wel gewoon degelijk nieuws. Mooi. Jongens, dames en heren, applaus voor Willem van Suksewat en Sikkom. Bedankt. Bij mij is inmiddels gekomen, kom even naar voren, Timo de Jong. Van de meesten die hier al jeder op een jonnig wie en die weten dat al, want toen spierde hij al je leuke vestjes. Ja, Meppel, fans voor Timo. Want Timo, jij zegt bij elk optreden, ik woon in Leeuwarden, maar ik kom uit... Meppel. Juist. Nou, goed. Timo, voordat jij gaat spelen, kijken we nog even naar een filmpje. En daar hebben we jou gevraagd om daarop iets mee te doen. We gaan even kijken naar een Amerikaanse tv-dominee die een wel heel erg grondig stemadvies geeft om op president Trump, of toen nog kandidaat Trump, te stemmen. And you sit still. You sit right where you are. Don't you turn that off saying, well, I ain't going to vote anyway. You're going to be held seriously to account by God if you don't vote. And you're going to find that out before this broadcast is over. You're going to be guilty of murder. You're going to be guilty of an abomination of God. You're going to be guilty for every baby that's aborted from this election forward. And so you don't cut out on me right now. In the name of Jesus. That's right. Amen. Juist. Nou. Wauw. Er wordt voor geklapt zelfs. Kijk eens aan. Timo, natuurlijk, Trump heeft een heleboel fundamentalistische christenen in de aanhanger vonden dat daarvoor gestemd moest worden. Er is een gepast liedje gevonden, dus niet jouw liedje. Welk liedje ga je zingen en van wie is het? Het liedje is van Billy Joe Shaver en het liedje heet If You Don't Love Jesus, Go to Hell. Alsjeblieft, hier is Timo. If you don't love Jesus, go to hell. If you don't love Jesus, go to hell. Take your rotten rags of righteousness and stuff them up yourself. If you don't love Jesus, go to hell. Ain't no way to cover up your sin. You wolves in sheep clothing won't get in. If
you're free as a breeze or if you're locked up in a cell. If you don't love Jesus, go to hell. There's a thing that you can kick my ass. Better move your foot mighty fast. I've got Holy Ghost power and I'll really ring your bell. If you don't love Jesus, go to hell. If you don't love Jesus, go to hell. If you don't love Jesus, go to hell. Take your rotten rags and righteousness and stuff them up yourself. If you don't love Jesus, go to hell. There's a new sun rising every day. Better put aside your wicked ways. If you think you're living right, then you might as well be left. If you don't love Jesus, go to hell. No, but if you don't love Jesus, go to hell. If you don't love Jesus, go to hell. Take your rotten rags and righteousness and stuff them up yourself. If you don't love Jesus, go to hell. All again. If you don't love Jesus, go to hell. Go to hell. If you don't love Jesus, go to hell. Take your rotten rags and righteousness and stuff them up yourself. If you don't love Jesus, go to hell. Hey, Timo! En Timo komt, als we klaar zijn met de uitzending, nog een keer terug. En Timo, ik heb misschien... Donnie vindt het prachtig. Volgens mij wil Donnie deze track met je opnemen. Dus we zien je straks weer. Oké. Applaus nog even voor Timo, jongens. Krijg het maar over je lippen. Onze volgende gast is Bianca Pander. Hoi, welkom. En Bianca, du krijgt even zo'n mooie omroepmicrofoon. Ja, Christo, eigenlijk even heel kwart uitlezen. Waarom hebben we die eigenlijk uitnodigen? Ik denk 2 Ik ben van origine Amerikanist. Dus, en ik kom nog maar enige regelmaat in Amerika. Vooral om de campagnes te volgen en om zelf een campagne mee te draaien. Ja, welke campagnes van welke politici heeft u in de oude jaren dienen? Nou, ik ben heel actief betrokken geweest bij de Kerry-campagne in 2004. Toen ik echt vrijwilliger voor 4 maand lang. En daarna ben ik weer rondgeweest voor die van Obama 2 keer. En van Hillary ook een keer ik weer. Ja, en bist dan een folderuitdeler of doe je wel wat meer? Nee, daar ben ik wel vooral gewoon van door te door. En misschien wat dingen als dataverwerking en zo. Maar het is gewoon daar vrijwilliger. En gewoon elke door die aanklopt, dat is een stem waard. Dus dat doet zo vol mogelijk. En du bent ook directielid van BKB, campagnebureau. Ja, dat klopt. Dus doe je stuk naar Amerika om te zien wat kunnen we daar van campagnes leren om in Nederland te doen? Ja, dat klopt. We gaan elke jaar eigenlijk, of nou elke 2 jaar, als we verkiezingen binnen, ik nou in november en ik weer. En ik heb gewoon zien welke nieuwe technieken binnen, welke manieren van data broeken ze daar en wat kunnen we daarvan broeken in Nederland. En we gaan echt net alles verkeerde dingen meenemen, want zoveel yield gaat er in Nederland gelukkig net om in de campagnes. Maar we nemen gewoon technieken horen en hoe ze sociale media broeken en dat soort dingen. Ja, even heel kwart campagnes dus. Kun je een campagne nemen in Nederland die misschien iedereen wil kennen, die je in die ha? Misschien een campagnetje een werkstress, die heb ik de oude size idee. Dus werkstressbestrijding in Nederland. Okay. We gaan even een soort mini-zomergasten gaan we doen. Met, of nou ja, wat is meer? Wintergasten. Als je een beetje deze kant op komt, ja. Bianca. We gaan naar filmpjes kijken. Het eerste filmpje is meneer Trump, terwijl hij nog kandidaat is, over de pers. De pers is de media, de journalisten. The media is rigged. It's rigged. It's crooked as hell. The media is unbelievably dishonest. Unbelievably dishonest. In fact, I would actually say Thank you. Thank you. Thank you, everybody. I would actually say that the media is almost as crooked Hillary Clinton. I mean that. I mean that. Juist. Ja.
Bianca, waarom gaan een beetje de eerste in iedereen goed zijn? Waarom woest dit zijn litten? Nou, ik wie in januari 2016 een week in Amerika bij een soortgelijke bijeenkomst van Trump. Dat wie nog tijdens de voorverkiezingen. En ja, dit is hoe hij het doet. Hij gaat gewoon steen. Hij neemt wat woorden, crooked media, fake media. En die hele zaal gaat erin tekeer. We winnen daar in een heel groot voetbalstadion. Ik denk 30.000 mensen. En iedereen ging boeren richting de pers. En iedereen draaide zich om, want de pers zit altijd achterin. En wij zitten een beetje achterin. En dan zitten er gewoon 30.000 mensen die uitboeren, omdat het pers is. En dat wie echt, wat hij hiermee doet, is gewoon natuurlijk pers een beetje in de oren kant zetten. Hè, van ik heb al gelijk en zij ben al fake. Dus hij kon echt zijn eigen wierheid vertellen bij die bijeenkomst. En dat doe je vervolgens. Ik al echt iedereen onwierheid naar de oren. Vertelde hij daar. Is dat ik eng? Ja, dat is eng. En dat had ik iets demagogisch. Dus dat is echt een demagoog die daar gewoon steen. En hij heet ik bijvoorbeeld een voorbeeld wat hij elke keer beroekte wie Parijs. Hij zei, als die mensen in Parijs nou gewoon wapens in hand, dan hingen ze gewoon weer waarom kunnen shitten. Dat gewoon over Bataclan. Ja, de aanslag. En dan iedereen in die zaal, ja, guns. En dan denk je echt, jongens, we hebben het je hoor. Dit is een beetje eng. Maar waarom heeft hij zijn hekel aan de media? Nou, omdat hij een hele ijdele man is. Een beetje wat Maarten kreeg. Ik al zei, het is een hele ijdele man. En hij wordt toch media best wel negatief oude schilderen. Hij werd een beetje del zetten. Ik al tijdens de voorverkiezing als een beetje, het was een slimme ondernemer. Maar van politiek hier natuurlijk helemaal niks begrepen. En dus hij werd heel negatief del zetten door de media. En dat trekt hij zich heel erg aan, denk ik. Dan kom maar even deze kant op. Oors heeft Trump op die Holle projecteert. Dan denk je van, het wordt beter als hij president is. En dit wie toen zijn eerste persconferentie als gekozen president. Go ahead. Sure. No, Mr. President-elect. Go ahead. President-elect, since you are attacking our news organization, can you give us a chance? Your organization. You are attacking our news organization. Can you give us a chance to ask a question, sir? Go ahead. Sir, can you Quiet. state, Quiet. Mr. President-elect, Go ahead. can you state She's categorically, asking a question. Mr. Don't be rude. President-elect, can you give us a question? Don't be You're rude. attacking us. Can you give us a question? Don't be rude. Can you No, give I'm us not a going to give you question? a question. I'm not going to give you a question. Can you state categorically? You are fake news. Sir, Go ahead. can you state categorically that nobody... No, Mr. President-elect, that's not Go ahead. appropriate. Ja, Bianca, waarom moest dit als jij litten? Want Nou, het past in het thema. Ja, nou, dit was 70 minuten lang gong hij zat keer. Dit was zijn allereerste persconferentie als president. En iedereen die hoopt, nou is hij als president verkiezen. Misschien gaat hij dus ik wat beter en presidentiële gedragen. En jouwt hij alle media de toegang tot het Witte Huis. Hè. In Amerika is dat echt heel traditioneel. Het is een heel groot White House press corps. En die heeft toegang tot alles. En wat hij hier dong, zei hij kan heel soort media net toegang doen tot het Witte Huis. Nou, dat is echt wel raar. Want media is gewoon heel belangrijk in het vershouden van die democratie. En wat hij hier doet, is gewoon bepaalde media woord Jan en andere media net. En dat doet hij nog steeds. Hij houdt bepaalde media toegang, Fox News, en andere media net, CNN. En dat is echt heel typisch voor Amerika. Want het zijn echt twee totaal verschillende werelden. Als je in het zuiden van Amerika wennest, dan just vaker naar Fox. En dan heeft je echt een orenwierhiet dan als je in New York wennest of in Washington D.C. En dan is CNN just of CNBC. Dat zijn twee totaal verschillende werelden. En dat speelt hij heel erg uit. En dat zegt Erik weer. Dus eigenlijk is hij misschien wel een master in media. Nou, daar hebben we zaken een filmpje van. Want hij denkt dat hij dat is. Maar dat is hij stiekem toch net helemaal, nee. Oké, nou ik hoop dan dat het goede filmpje natuurlijk nou clear zet. We gaan even Sjen naar die filmpje. Oh ja, dit is even het personeelsprobleem van Trump. Daar woest ik hoe haar. Ik vertel even kwart. Wij geven naar Sjen. Nou, wat er nou in Sjen is, de herst in Amerika de president met ongeveer 1300 banen invullen. Dus met die meesten vervinnen. En die moet ik terug de Senaat loodsen. Dus hij moet zorgen dat de Senaat die meest ik beneemt. Een soort tweede kamer van Amerika. Eerste kamer. Eerste kamer. En hij moest van die 1200 baan, had hij er nog maar 600 vult. En hij had er nog 300 die hij moet voordragen. Maar een heel belangrijk ding wat ik mij doen is rechters benemen. En daar gaan we nou even naar Sjen. Sollicitatiecommissie voor de rechter. Om rechter te worden. Congratulations. You can just raise your hand on this one if you will to save a little time. Have any of you not tried a case to verdict in a courtroom? Mr. Pitts. Have you ever tried a jury trial? I have not. Civil? No. Criminal? No. Bench? No. State or federal court? I have not. Okay. Have you ever taken a deposition?
I was involved in taking depositions when I was associate at Wiley Ryan when I first came out of law school. But that was. You ever how many depositions? I would. I'd be struggling to remember. Less than 10? Yes. Less than 5? Probably somewhere in that range. Have you ever tried taking a deposition by yourself? I believe no. Okay. Have you ever argued a motion in state court? I have not. Have you ever argued a motion in federal court? No. Juist. Nou, dit giet nog een jaren terug op als het vreegde. Ben je ooit de trap oprond? Nou, ik net. Nee. Maar Nee. hoe kan het dat blijkbaar zo'n compleet ongeschikte kandidaat terug Trump naar voren gescoot wordt? Nou, hij probeert, als je wat die rechters meest benemen voor het leven. En hij heeft een heel aantal van deze rechters benemen, omdat onder Obama het net lukt is. Obama die had ook een heel soort voordragen, maar die binnen al geblokt door de Republikeinen. Omdat die de meerderheid hebben in de Senaat. Dus Trump kan nou de eer naar de oren drukken. En hij wil vooral jonge mensen hebben die rechts en conservatief binnen. En dus omdat lang mensen voor het leven beniemd worden. Dus, en die hebben natuurlijk heel weinig ervaring. En hij, bovendien kan ik heel weinig mensen vinden die voor hem wil werken. Dus hij had echt een serieus probleem om mensen voor hem te motiveren. Zo stof voor hem werken kennen? Zie campagneteam? Nee. Oké. Maar en dus just even, voor de duidelijkheid. Deze mevrouw stiet net bekend als een linkse rakker, ja? Dus ik zei het er maar even, Nee, dat klopt. ik zei het er maar Nee, even bij. Als je links en rechts in Amerika ben ik heel oors dan hier. Dus maar waarom zou ze het net willen? Ja, deze man is totaal incompetent. En hij is echt, als het heeft, are you afraid of Donald Trump? Nou, ik ben best wel bang hoe hij mentaal reageert. Als een liedje jonkje, hij is heel ijdel. En die ijdel, dat zit hem echt enorm in de waai. En het feit dat hij geen goede mensen om zich heen kan verzamelen, dat vind ik nog beangstigender. Nou, geven we even Shannon wat oors. Dat is de Terminator. En dan jaren we aanstaan wel even waarom. Dames en heren, Arnold Schwarzenegger. I can feel the energy and the momentum building. We are so close. Now I know that my optimism may surprise some of you, especially with the recent news where President Trump has put the United States out of the Paris Agreement. But I want all of you to know that I remain optimistic because the United States is not Washington and is not one man. And while one man may have turned his back on the Paris and environmental progress, our states and our cities have not. Our colleges and universities have not. Our corporations and our businesses have not. And most importantly, our people have not. America didn't drop out of Paris. Donald Trump dropped out of Paris. Juist. Ik ga even deze hele taspraak zien. En het is fantastisch, want Arnold Schwarzenegger, het wie in Oostenrijk, in Wenen. Arnold Schwarzenegger begint eerst in het Duits. En dat doet hij eigenlijk heel Trump-achtig. Want er zei er, in Oostenrijk hebben die beste apfelstrudel. Applaus. In Oostenrijk hebben die beste wijn. Applaus. Die beste spitzel. Applaus. Die beste, nou ja, et cetera. Worst. Waarom woest jou Arnie Schenlitten? Nou, ik krijg best wel vaak de vraag dat ik dit soort praatjes doe. Is er dan niks positiefs te benemen over Trump? Ja, er is wel iets positiefs te benemen over Trump. Hij had namelijk litten kennen aan de Amerikaan dat democratie iets is waar je moest investeren. En dat het actief moest wezen. En omdat heel weinig mensen enthousiast zijn over Hillary, ben heel weinig mensen actief was bij de verkiezingen. De opkomst wie nog nooit zo leeg was als de oude keer. En dat is juist nou echt een enorme counterbeweging in Amerika. Dus demonstraties, de eer naar de oren, grutter dan ooit tevoren. Er zijn een heel soort nieuwe organisaties stichten die de democraten gaan helpen bij de volgende verkiezing. Dus er wordt heel soort yield inzamelen. En er worden een heel soort acties opstaan, toch jonge mensen weer, die politiek actief worden. Dus het wat een onwinst voor de democratie, meneer Trump. Nou, ergens wel, omdat het gewoon mensen aan het denken zitten. Het is net vanzelfsprekend. Er moest gewoon naar de stembus gaan, moest participeren en dan moest hij verkiesbaar stellen. En dat is ik interessant, dat er meer dan ooit mensen zich kandidaat stelt hebben voor de volgende verkiezingen in november. Dus het is wel daar, ja, dat is misschien aan de positieve kant van Trump.
Juist, nou, heel benijd. Binnen Meesken zijn er mensen, ze spreekt ook Hollands, die een vraag willen stellen aan Bianca. Dan kan dat nu, gewoon even vingertje omhoog of je mening even zeggen. Eens even kijken, Marianne komt er naar je toe. Ja, kijk, daar, deze meneer met een mooie baard, ook mooi haar. Dat is het toen november, maar de volgende verkiezingen. Maar een president in Amerika zit toch voor fjouwer hier? Ja, maar er is de midterms. En het systeem in Amerika is zo, er is de Senaat en er is de House of Representatives. Dus de House of Representatives is de Tweede Kamer en de Senaat is de Eerste Kamer. Die Tweede Kamer moet elke 2 jaar in zijn totaliteit herkozen worden. Dus dat zijn 434 mensen die opnieuw erin stemmen moeten worden. En bij de Senaat is 1 derde van de Senaat die elke 2 jaar herkozen moet worden. Die zitten 6 hier, maar die hebben ze opdeeld in klassen. Is het een machtig iets, de Senaat? Jazeker, want zonder meerderheid in de Senaat en de House kiest niks. En plus, bovendien, als het heeft door wanneer in Trump ooit verstuurd worden, dat gebeurt door de House of the Senate. En dan met een meerderheid wijzen voor de Democraten, want de Republikeinen die natuurlijk nooit een eigen president naar huis sturen. Ja, nog een vraag daar aan de andere Marianne, aan de andere kant van de tafel, die mevrouw. Maar wat gebeurt er wanneer zij net de meerderheid krijgen? Dat de Democraten die meerderheid krijgen? Ja, dan gaat het terug zoals het nou is, vrees ik. Ja, dat is een heel vrolijk antwoord. Ja. Binnen nog meest niet een vraag of wat ze willen. Het kinno. Handjes omheen. Ja, daar. Achterom die meneer. Mooi t-shirt, past goed bij het t-shirt. Dames en heren, past heel goed bij het liedje van Timo. Kijk, Donnie, shirt voor jou ook. Maar ik doe wel gewoon in Nederlands, want ik versta amper Fries. Ja, Nederlands mag. Ook even naar het filmpje eerst filmpje over die tv-dominee. Is dat ook niet de enige reden dat Hillary heeft verloren? Omdat ze alles waar een christen voor staat, tegen abortus, al die dingen. Hillary was overal voor en Trump tegen. En ik heb begrepen van een Amerikaan die een jaar later heel veel contact mee heeft gehad, dat alle christenen eigenlijk alleen daarom op Trump hebben gekozen. Of tegen Hillary. Niet voor Trump, maar tegen Hillary. Nou, er zijn heel veel redenen waarom Hillary verloren heeft. Allereerst is de opkomst extreem laag geweest. En dat is in het nadeel van de Democraten. Ten tweede heeft Trump een groep aangesproken die zich al lang een soort van apart gezet voelde in Amerika. Er is gewoon veel armoede in bepaalde staten. En die mensen voelden zich vooral aangetrokken door Trump als een soort tegenbeweging tegen de Democraten. En ik weet niet hoeveel tijd we hebben. Jacco, grijp in als ik te lang doorga hoor. Maar ik was vorig jaar in Amerika in Utah, een hele conservatieve staat. En ik was op bezoek bij ouders van vrienden van mij, die daarvoor altijd eigenlijk democraten hadden gestemd. En we hadden een hele grote politieke discussie. En op een gegeven moment dacht ik, hey, dit is een beetje raar. Ze gaan niet helemaal mee in mijn discussie. Terwijl we normaal allebei best wel progressief waren in de Amerikaanse context. Dan zei ik, hey, what did you guys vote? Trump. I'm like, why? Want zij zijn helemaal niet de Republikein. En zij zeiden, well, the other guys didn't fix it. And this guy maybe can fix it because he's a businessman. En dat is iets wat heel veel mensen geloven. Dus van, nou, weet je, de rest heeft het nooit kunnen fixen. Dus misschien deze man wel. En Hillary was ook gewoon niet duidelijk in wat haar boodschap was. Hè, en Trump had... Nou, er zitten heel veel kleine dingen die niet meehielpen. Maar ook Trump had een briljante boodschap. Namelijk Make America Great Again. En die zit in elk verhaal wat hij vertelde, kwam het neer op Amerika is nu kloten. Ik heb de oplossing en ik heb ook de weg ernaartoe. Let's make America great again. En dat herhaalde hij. Als je elke speech ontleedt, komt het hierop neer. Amerika is kut, ik ga het beter maken en dit is de weg. Fantastisch, mooi einde statement. Bedankt. We kunnen hier nog langer over doorpraten, maar schiet dan gewoon Bianca straks nog even aan. Want anders was het wel een avond geweest, waarom heeft Hillary verloren? Dat doen we niet. Dames en heren, Bianca Pander. Applaus. Dankjewel. En nu dachten wij, hoe gaan wij... kom alsjeblieft op het podium. Oleg, hoe gaan wij de link met Rusland uitleggen? We dachten, hoe kunnen we dat beter doen door dat te gaan verbeelden door een hele bijzondere gast? En ik denk, wat jullie zo meteen gaan horen, dat het voor het eerst is dat je zoiets hoort. Want iedereen heeft wel eens een accordeon gehoord. Maar natuurlijk, Oleg, je hebt gevraagd of ik het even wil uitleggen. Wordt er ook moderne muziek geschreven voor de accordeon? En een van de meest interessante stukken die er is voor de accordeon, wordt wereldwijd gedenkt, is een stuk van... Even kijken hoor, moet ik goed kijken. Dan moet je me even helpen. Wie heeft het gecomponeerd? Victor Vlasov. En het is geschreven naar aanleiding van het boek De Gulag Archipel van Solzhenitsyn. Is een Russische schrijver.
De gulags waren de strafkampen in Siberië, onder andere. Ja. Politische gevangenen, ja. Waar politieke gevangenen... Regime. Politische gevangenen van het Sovjet-regime. 50. En daar is een stuk over geschreven en dat interpreteert eigenlijk hoe dat verblijf daar is. En tegenwoordig wordt door sommige mensen ook wel beweerd dat Poetin en Stalin niet zoveel uit elkaar liggen. Dus daardoor is eigenlijk dit stuk misschien heel erg actueel. Het is luid, dat moeten jullie even hiervoor weten. Het is luid. Ja. En we gaan luisteren naar 2 stukjes uit het stuk. Eén stukje, dat heeft als titel Gevangenkamp. Het gaat over een winternacht met een onheilspellende plek in het barre noorden, ver van de menselijke beschaving. En het tweede stuk is de gedwongen voettocht, waarbij een groep gevangenen wordt gedwongen naar het noorden van Siberië te lopen, naar de plek waar de straf moet worden uitgezeten. Ik vind het heel bijzonder dat u hier vanavond bent. En graag stilte en daarna een groot applaus voor Oleg Lysenko.
Zo. Oleg Lysenko. Oleg, ik heb er bijna koud ervan. Fantastisch. Hartstikke goed. Bedankt. Applaus. Ja, je kon een speld horen vallen in Neushoorn. Dat hoor ik niet vaak. We gaan gauw door met onze volgende act. Het zijn de mannen van Heksenhamer. En wij hebben hen gevraagd om een act, lied, wat zij dan maar kunnen. Je weet nooit wat je krijgt als je het ze vraagt. Te doen over president Trump. En de vraag, who's afraid of Donald Trump? En terwijl zij opbouwen, praat ik de tijd even vol. Met te zeggen dat wij er volgende week weer zijn. Dan is het een paar dagen voor de grote opening van het culturele hoofdstadjaar. Dan zitten we met allerlei hoofdrolspelers uit het verleden en nu van culturele hoofdstad. Willy Dark Trousers en de Splinters zijn dan de gasten. Onze hoofdgast is dan Janne Wietske de Vries. Die ooit natuurlijk de, zeg maar, geestelijk moeder is geweest van culturele hoofdstad. Het wordt een hele leuke avond en we reiken de prijs uit van het Iben Meanskips Fonds. Even kijken hoor. Even wisselen van Mike. Helemaal goed. Douwe. Van nu is die wat? Oh, wat is van nu vind ik wel bij? Has it night zin? Ja, ik heb heel erg aan wissing, ja. Dat is dat wie heel gave omroep. Ja. Jazeker. Doe het al. Oké. Jongens, ben je er klaar voor? We hebben een teken klaar voor jou. Dus, check. Mooi. Dames en heren. Heksenhamer, take it away. Als u aanstekers heeft, mogen ze in de lucht. Eventually somebody's gonna wind up hurt. And I'd rather it be me. I just need to go home. Now? Okay, well then, let me just get a waitress. You finish. I'm gonna walk. I think that the air will be good for me. Hey. Eventually somebody's gonna wind up hurt. Somebody's gonna wind up hurt. Eventually somebody's gonna wind up hurt. Somebody's gonna wind up hurt. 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 I'd rather it be me. I'd rather it be me. I'm gonna walk. I think that the air will be good for walk. I think that the air will be good for me. Hurt. Hurt. Je zou zeggen dat ik ziek ben, zou me verslijten voor gek. Maakt alsof ik je niet meer ken, of ik je nu pas ontdek. En in mijn buurt, ik schaam me voor wat jij de wereld instuurt. Ik wil niet langer in je greep. Zoek me alsjeblieft niet meer op. Het is voor ons allebei beter als dit nu stopt voor. Dat je me de afgrond leent sleept. Maar als ik terugdenk aan hoe het was, Dan denk ik aan vrijheid die je me gaf. maar als ik je nu zie en hoe jij je uit, Kom ik steeds tot dit droeve besluit. Amerika, het is uit. Amerika, het is uit. Amerika,
het is uit. Amerika, het is uit. Amerika, het is uit. Ik weet nog goed, je vocht voor mij. In tijden van grote nood. Je kwam met het vliegtuig. Je kwam met de boot. Wat was ik blij je destijds te zien. Wat hebben we wat meegemaakt sindsdien. Mijn dankbaarheid was groot. Oh, maar dankbaarheid veroudert snel. Dat is voor jou niet nieuw, dat weet jij wel. Ik voel me naakt, ik voel me bloot. Maar als ik terugdenk aan hoe het was, Dan denk ik aan vrijheid die je me gaf. maar als ik je nu zie en hoe jij je uit, Kom ik steeds tot dit droeve besluit. Amerika, het is uit. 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 Kijk, dames en heren. Amerika, het is uit. Allemaal, kom op. Amerika is het uit, jongens. Dit is een statement. Amerika, We zijn het het is zat. uit. We keren onze rug. We zijn er helemaal klaar mee, dames en heren. Bye bye Amerika. Woe! Ja, godsamme. Het refrein is niet moeilijk. Doe allemaal lekker mee. Komt-ie. 1, 2, 3, 4. Amerika, het is uit. Amerika, het is uit. Amerika, het is uit. Kom op. Amerika, het is uit. Amerika, het is uit. Ja, man. Amerika, het Kom is op. uit. Amerika, het is uit. Oh, Amerika, het is uit. Amerika, het is uit. Amerika, het is uit. Amerika, het is uit. Ik kan het niet zo noemen. Ik kan het niet zo noemen. Amerika, het is uit. Amerika, het is uit. Amerika, het is uit. Als ik terugdenk aan hoe het was. Dan denk ik aan vrijheid die je me gaf. Maar als ik je nu zie en hoe jij je uit. Kom ik steeds tot dit droeve besluit. Amerika, het is Halen met Amerika, het is uit. Applaus. En terwijl nu naar voren komt de man waar misschien velen lang op hebben gewacht. Even dit filmpje nog. Terwijl er wordt opgebouwd. Want Donald Trump gaat om met rap royalty. Life. We discussed it. Jullie herkennen wel. Trump en Kanye. En wij dachten, wie moeten we nou in Nederland uitnodigen die presidentwaardig is en ook Don heet? En het was er maar één. Dames en heren, ga eerst eens even staan voor deze designer-president. Want zitten kan je je hele leven nog. Ga staan allemaal, deze tafel ook, maakt niet uit. In de voetjes. Hier is Donnie! Applaus! De microfoon! Ja, kwam meteen met de yo, cue, yo, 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 ik hoor. Mijn microfoon, man. Yo, mijn microfoon. Friesland! Lijkt het niet een klein beetje op mij?
Lijkt hij niet een klein beetje op mij, man? Is mijn broeder. Wel een klein beetje, ouwe. Spit voor ons eruit. Spit voor ons eruit. Er moet spit voor ons eruit. Anders komt er geen refrein. Het moet spit voor ons eruit. Lopen! Spit, 3, 2, 1. Sluit je plantje droog. Bij thuis langs vloeit een hoop. Al die andere modellen zijn pijn. Mijn specialiteit is de woestijn. Kom, we doen het nu. En geen seconde later. Dan proeft hij van het zuiverste water. Ik ga je plantje helemaal op laten bloeien. Dus kom met me mee en laat me knoeien. En 3, 2, 1. Ik doe de slang. Ik doe de slang. Ik doe de slang. Ik doe de slang. Oh. Ogen open. Wees niet bang. Mond open. Je hebt gehoord. Ik doe de slang. Ik doe de slang. Ik doe de slang. Ik doe de slang. Oh. Ogen open. Wees niet bang. Mond open. Komt ie daar en ik krijg je niet meer uit mijn hoofd zonder dolle. Ben verliefd op die grote bloembollen. Ik ben niet vies van een beetje onkruid. Dat kan straks zijn van het water. Het moet eruit. Dus vooruit, steek hem in de adem. Injecteer je zat met voedingswaarde. Dit is een dirty job, maar iemand moet het doen. Oh, en sorry van de stukjes paardenbloem. Ik doe de slang. Ik doe de slang. Ik doe de slang. Ik doe de slang. Oh, zo'n aardig. Mond open. Wees niet bang. Mond open. Je hebt gehoord. Ik doe de slang. Ik doe de slang. Ik doe de slang. Ik doe de slang. Oh. Ogen open. Wees niet bang. Mond open. Komt ie daar. Friesland, dank jullie wel. En laten we vooral niet bang zijn. Het leven is één groot feest. Dat was mijn toevoeging, dank jullie wel. En nu u toch staat, blijf allemaal staan. Want we gaan wederom afsluiten met het volkslied. En daarvoor hebben wij hier Mendel Bijderlei, die vingervlug is op de gitaar. Een van de beste gitaristen van eigenlijk wel heel Noord-Nederland. Nederland gaat binnenkort weer met zijn band Aborted op tour. Dus mocht u van death metal houden, ga dan vooral Aborted kijken. Al is die tour volgens mij in Amerika. Ik praat de tijd even vol tot hij de boel heeft aangesloten. Toch nog even de vraag. Jullie mogen allemaal en masse in één keer antwoorden. Wie is er bang voor Donald Trump? Zeg ik als je bang bent. Wie is er bang voor Donald Trump? Wie is er niet bang voor Donald Trump? Kijk, zo zit het nog wel goed met de moed. Die houden we erin. Mendel, jongen. Ja, Mendel, wat wil je zeggen? Ik moet dus volgende week naar Amerika toe. En toen moest ik van de overheid, Amerikaanse overheid, de vragenlijst invullen. En toen vroegen ze mij, bent u van plan om deel te nemen of heeft u ooit deelgenomen aan terroristische handelingen, spionage, sabotage of genocide? Dus ik vulde in ja. Serieus? Ja, en toen kwam er heel groot in het scherm, weet je het zeker? Oké, heel goed. Mendel, terwijl jij opbouwt, wat hoop ik niet meer te lang gaat duren, wou ik even zeggen dat we hier dus elke woensdag zitten. Niet alleen vanavond en volgende week, maar de komende 20 keer. Jullie kunnen allemaal even naar Facebook gaan, naar Iepen Up. Like ons. En als je ons hebt geliked, blijf je goed op de hoogte van events. Die worden ook door Neushoorn op Facebook aangekondigd. De uitzendingen zijn altijd terug te kijken. En nogmaals, dames en heren. Applaus voor Mendel Bijderlei, die met ons op zijn eigen wijze gaat afstaan. Gaat u alstublieft even staan, want het ziet zo gek uit als je blijft zitten. Dat wil je later echt niet terugzien op tv. Als jij dan degene bent die zit. Mendel, ben jij er klaar voor? Daar hebben we Melania ook. Kijk eens aan, wat gebeurt hier? Mendel, take it away.
Hartelijk dank voor uw komst. We gaan naar afsluiten. Meestal alle bedankt voor het chen. Sjug Orenwieke weer. Mensen allemaal bedankt voor het komen. Kom volgende week weer. Timo de Jong, waar ben je, Timo? Daar is hij. Timo de Jong gaat nog voor ons spelen. Marianne, bedankt. Ik zie die haast net meer. Ja, achterom, 1 meter, 54, hardcore. En Jim, al je bedankt. Timo bloot nog even. Ga nog even naar de bar. En de oren keer bij Open Up Live. Ontjen en bedankt.